Ik ben Anna de Jong en woon in Wiekel. En ik ben hier om te winkelen en ik ga zo meteen naar de film. Ik ben Lisanne de Boer. Ik ben 15 jaar en wij in Balk. Ik woon in Wiekel, maar ik spreek geen Fries. De Praat maar Fries taaltest. Soesto, het is een zin. Is in goed Fries vertalen willen? Jan spreekt goed Duits. Begint er al heel wat op te likjen. Wat zei ze nou een heel goed Fries voor spreekt? Spreekt? Nee. Begint bij een P. Praat. Oh ja. Dus hoe bent het zintje dan? Jan praat goed Fries. Nou, dan heb ik voor jou een heel mooi Fries woord. En dan moet je maar eens raden wat dat betekent. Oké. Volgens mij is het een vogel, dat weet ik wel. Het is rookvlees. Oh nee, dat had ik niet gedaan.